Ben je nou eerlijk? Ik ben toch van de politie? Ja, politie door heb ik ook scheiden. Politie die hebben ook een. Hij doet zijn werk, Dick. Hij doet zijn werk. Hij moet ook de bevelen volgen, toch? Oh, sorry. Maar ik ben nou, maar als u toch Ik hou de... bevel is, Ja. die lost u dat toch zijn toch? Ja, nou ja, goed, dat kan. Ja, nee, wees nou eens eerlijk. Maar Nou, als u nou eerlijk bent, Maar dat hoeven ze alleen maar, dat hoeven ze alleen maar aan de bewoner te laten. U bent niet de rechthebber. Ja, maar die man die Ja, maar dan- gewoon, ik ga altijd met die man om. Als je denkt, doe helemaal mijn spul. Jawel, maar Ik zeg, dat doe ik. Maar daarmee bent u nog niet wettelijk de rechthebber. Dus eigenlijk hoeven ze hem u niet te laten zien. Nee, dat weet ik. Maar wij zijn er wel om. Wij zijn er wel voor om te zorgen dat het hier netjes verloopt. Dat wil zeggen dat wij naar de bewoners toe met respect moeten handelen. Ja. Maar, en dat wij ook in de gaten moeten houden dat het hier netjes is. Bij de gemeente, ja, met de gemeente Proort, Ja. april komt die man thuis, plek van april, hij zit in de schoot, die kan er nog wel komen te kijken. Ja. Hij heeft een afspraak met de gemeente gemaakt. Ja, maar goed, het is, Ja, nee, wat hier ja, gebeurt nee. is, wat hier gebeurt is puur pakje aan van de gemeente. Alleen als het openbaar